Hi, ik ben Thomas Sink, beursbox.nl. Ik ga samen met Jack Hoogland van topaandelen.com praten over wat er de afgelopen 2 weken zo is gebeurd in de wereld. Want ja, het is iedere week bal en we hebben vorige week niet met elkaar kunnen spreken vanwege een korte vakantie die Jack had. Dus we hebben 2 weken, ja, dan heb je heel veel onderwerpen. En er zijn de nodige afleidingen. Dus ja, daar kan je je door laten afleiden. We moeten het wel even over hebben. Maar we moeten het ook over gaan hebben wat wij als beleggers dan eigenlijk moeten doen met die afleidingen, of juist niet moeten doen met die afleidingen. Hi Jack, welkom. Hi Tom, goedemorgen. Hi, hey, we hebben wat gemist de afgelopen 2 weken. Er is een oorlog geweest tussen Israël en Iran. Hebben wij in die 2 weken volledig gemist, want ja, we hadden even geen afspraken tussen. Er is nog steeds de onzin van de Big Beautiful Bill die nu bij de Senaat ligt. Er is een NAVO-top geweest. Hij is eigenlijk nog een beetje bezig, maar goed, de NAVO-top is geweest, was gisteren natuurlijk het hoogtepunt. Er zijn zat dingen. Oekraïne-oorlog is ook nog niet voorbij, heb ik gehoord. En er is hoe heet die plaats? In China is de zomer Davos is geweest. Dus er zijn een heleboel afleidingen geweest. En ja, daar moeten we wel wat mee. Maar ik denk ook dat we het juist ja, niet moeten hebben over die afleidingen. Maar we moeten kijken naar waar we verder naar moeten kijken. Ja, daar ben ik het helemaal mee eens, Tom. Zaterdag was dus die aanval van de VS, als ik het goed heb. Dus zaterdagochtend of zoiets. In ieder Vrijdagavond, geval, de ja. beurs was gesloten. En, en je zag maandag dat eigenlijk al dat... ja, als je keek naar de media, naar de talkshows, dan was het enorme poeha. En als je keek naar maandagochtend al, naar de reactie van de beurs, dan zag je dat de markt zich daar niet echt druk om maakte. Ehm, en, en in dit geval was de markt duidelijk een stuk intelligenter dan alle talking heads op tv. En, en daar moet je eigenlijk, daar kan je ook een beetje een les uit trekken. Want als je, als je belegt, dan moet je je normaal gezien niet te veel laten leiden door geopolitiek gedoe. Wij hebben ook vragen gekregen van hoe zit het nou met goud en dit en dat. En goud daalt goud daalde nadat bekend werd dat er wapenstilstand was. Het was een doodgewone kleine daling binnen een stijgende trend. En eigenlijk alles als je naar de koersgrafiek kijkt, van goud of naar zilver, eh, of van de beurs zelf, of van de staatsobligaties, dan zie je eigenlijk, als je naar de koersgrafieken kijkt en je hebt geen idee wat het nieuws is, dan zou je totaal niet denken dat er dat soort heisa is geweest in de wereld. Ja, we hebben natuurlijk, en daar heb je wel een punt, die talking heads op televisie, die hebben een rol. Die moeten hun televisieprogramma verkopen. En die moeten het spannend maken. Die moeten zorgen dat die kijker blijft kijken, dat hij niet weggaat, want een reclameblokje komt eraan en daar verdienen ze geld mee. En hoe meer mensen er kijken, ja, hoe meer hun zender oplevert, hoe meer inkomen ze hebben. En ja, dat is dus heel belangrijk. Dus alles wat er gebeurt, wordt opgeblazen. Ik heb vandaag over Jort Kelder geschreven. Die heeft de verpleegkundige beledigd door te zeggen van, ja, dan moet je maar arts worden als je meer geld wil verdienen. Ja, dat moet hij zeggen. Dat is hij contractueel bijna verplicht. Want anders kijkt er niemand. Dus hij moet gewoon zijn dingetje moet hij, doen om dat te doen. Dus jij als belegger moet kijken van... hé, wat is daar nu eigenlijk aan de hand? En je moet er doorheen kijken. En dat is ontzettend moeilijk. En ja, je gaat natuurlijk in paniek raken. Oh, er gaat een escalatie van de oorlog en dergelijke. Dat kan allemaal. Maar er is één ding waar we het vaker over hebben gehad. Je moet nooit beleggen op nieuws. Want ja, dat is het. Je moet beleggen op visie. En dat is iets wat heel belangrijk is. En nieuws gaat daar doorheen. Daar gaat de kriskras doorheen. En dat kan jouw visie uiteindelijk gaan veranderen, maar alsjeblieft niet op basis van het nieuws wat je nu hoort. Je moet eerst analyseren en daarna eventueel kijken of je je visie moet aanpassen. En daar mag best wat tijd overheen gaan. Dus in die zin, ja, ik was verbaasd dat het
zo rustig ging. Want ik weet ook, ik ken ook maar pappenheimers, hè, de andere beleggers die helemaal in paniek raken. Alleen de olieprijs ging even omhoog en die ging even hard naar beneden. Dus ook daar viel het enorm mee allemaal. Ja, in feite had de Verenigde Staten de aanval ingezet op het moment dat Iran al naar adem aan het happen was. Ja, wat maakt het dan nog uit? Dus in die zin was het ook mosterd na de maaltijd. Helaas voor Trump kwam dat omdat zijn eigen ministerie van Defensie geblunderd had. Want die aanval had eigenlijk veel eerder moeten komen om effectiever te zijn. Nu was hij te laat. Het was eigenlijk net niks. Maar goed, Trump mag zich op de borst slaan. Die oorlog is over. Maar ja, belangrijk is dus dat we moeten kijken naar wat zit erachter. En ja, daar zit veel achter, waaronder ja, een verandering in de maatschappij naar elektriciteit die we gaan inzetten. In plaats van olie en dergelijke gaan we meer naar elektriciteit. En daar weet jij natuurlijk ook heel erg veel over. Ja, toevallig was het deze week in het nieuws dat de Amerikaanse vraag naar elektriciteit, uh, daar is nu een hittegolf, maar voordat die hittegolf begon, was de Amerikaanse vraag naar elektriciteit al op recordhoogte, dus het hoogste ooit. En dat terwijl de hele golf van investeringen, van AI, van de elektrificatie eigenlijk nog maar net begonnen is. Dus dat zegt al iets over de komende jaren. En ja, ik denk dat ik lees verschillende dingen en ik hoor verschillende mensen die zich daarin verdiepen. En ik krijg daaruit de indruk dat de gemiddelde mens nog, of de gemiddelde belegger, nog totaal niet beseft hoe hard de vraag naar elektriciteit, maar ook naar allerlei materialen de komende jaren gaat stijgen. Ehm, Denk alleen aan de giga-investeringen die nodig zijn om de elektriciteitsnetwerken weer op orde te krijgen. Denk aan heel simpel NAVO-top, de enorme investeringen in defensie. Die je de komende jaren, je hebt gewoon eigenlijk een beetje een wapenwedloop nu, bijna, want de percentages die strooien in het rond. En Ja. iedereen zegt we moeten bewapenen, bewapenen, bewapenen. En dat gaat dan ook gebeuren, want iedereen loopt achter elkaar aan op dat vlak. Er zijn nauwelijks mensen die zeggen, jongens, wacht eens even, wat hebben we nou eigenlijk nodig? En de Russen spenderen 7% van hun BBP aan defensie. Maar niemand heeft het erover hoe groot dat BBP nu eigenlijk is. Want dat is nou niet bepaald groot. Maar we zijn beleggers, dus we kunnen overal alle mening over hebben. Over Rusland, over China, over die NAVO-norm. Het feit is, die investeringen die zijn er, die komen. En die gaan gewoon enorm veel materialen vragen. En dan komt er ook nog eens bij dat veel landen ook die NAVO-top, dus je hebt die 3,5% aan militair materieel en aan troepen. En dan heb je 1,5% wat dan eigenlijk een soort excuus is om je infrastructuur een beetje op orde te krijgen. En die is ook in veel landen verwaarloosd de afgelopen 30, 40 jaar. Dus dat komt mooi uit. Maar ook daar enorme vraag naar materialen. En dat allemaal tegen het licht van veel te weinig investering in de daarvoor benodigde grondstoffen. Vooral in de jaren tussen 2010 en tot na COVID. Ja, en er is natuurlijk ook nog even wat meespeelt, met name in het Westen, dat die investeringen moeten gaan komen in mijnbouw. Maar we hebben zulke zware regels tegenwoordig over uitstoot, CO2 en natuur, dat het ongelooflijk moeilijk wordt om die mijnen open te krijgen als ze al dicht zijn. Of ze uit te breiden daar waar ze nog uit te breiden zijn. Nou, daar is de Verenigde Staten nu in een ja, makkelijkere positie. Dat komt door Trump, want die zegt gewoon van, oh, moet gewoon kunnen. Natuurgebied heb ik niks mee, dus ik geef gewoon alle vergunningen. Maar in andere continenten, daar is dat een stuk lastiger. Europa natuurlijk, maar ook Zuid-Amerika heeft toch al flink wat regelgeving die zegt van ja, ho, we leggen daar wel
een limiet op, want we willen het wel leefbaar houden. Dus dat wordt allemaal niet makkelijk. En ja, je hebt gelijk, door die toename van onder andere elektriciteit is er heel veel koper nodig. Door de toename van de wapenwetloop is er heel veel staal nodig, maar niet zomaar staal, het moet dan weer speciaal staal worden. En een van de dingen die zo gek is nu, in de oorlog met Oekraïne zie je dat nu tussen de 2 weken en 3 maanden is eigenlijk een nieuwe technologische slag. Dus op het moment dat je nu zegt, ik noem maar even bijvoorbeeld, het Nederlandse leger moet nieuwe spullen kopen. Nou, stel je nou voor dat die spullen op de schap liggen en zegt, ja, nou, die en die dingen wil ik hebben. Die zijn dus over 3 maanden achterhaald. Want dan is de nieuwe technologie is al in staat om te zeggen van, nou, die kunnen we dus nu verslaan met. Nou zal het wel zo zijn dat artillerie blijft bestaan en tanks blijven bestaan en drones blijven bestaan. Maar dat wat die dingen effectief maakt, ja, dat gaat veranderen. Want we zijn in staat om zo snel dingen te veranderen. Je ziet het nu met die drones. Dat is nu allemaal glasvezeldrones. Dat zijn degenen die het nu doen. En eerst was het, oh, ze komen hoog uit 5 kilometer. Nu komen ze al 40 kilometer met zo'n draadje. Dus ja, dat gaat allemaal zo hard. Dus het is makkelijk gezegd. Van ja, 3,5% aan nieuwe spullen. Maar wat moet je dan kopen? Dus dat is ook weer zoiets. Ja, je moet wel mensen opleiden en je moet een organisatie hebben die snel aan te passen is. Nou, dat is moeilijk zat. Ik ben wel blij met die 1,5% die er bovenop komt, want die is niet weggegooid. Want in feite is dat een investering die gedaan moet worden en die we nu dwingen dat we dat doen. En dat is gewoon een kwestie van zorgen ervoor dat je infrastructuur op orde is en veilig is. En dat laatste, hè, we nu kijken naar Schiphol, dat lag ineens de route daar naartoe. De treinen konden niet rijden, want de stroom was uitgevallen. Waarom? Er is één plekje waar dus brand was gesticht, waarschijnlijk. Een stukje sabotage. En het lag helemaal plat. Ja, zo kwetsbaar is dus blijkbaar het netwerk. Daar moeten we wat aan doen. Dus in die zin ben ik er blij mee. Aan de andere kant, en dan geef ik hem weer aan jou. Wij zijn hier constant bezig met vernietiging. Iran, Oekraïne, de Big Beautiful Bill, die ook een vernietigingsbil is, want die wil alleen maar bezuinigen om rijken meer te geven. Maar we zijn niet constant bezig met vernietigen. Terwijl China nu bezig is met de Global South beweging om te kijken hoe kunnen we beter samenwerken, hoe kunnen we meer ontwikkelen. En we lopen dus echt een enorme achterstand op. Want China is nu slim bezig. Die laat zich niet afleiden door zo'n oorlog in Iran, door een oorlog in Oekraïne. Nee, die weten van te profiteren. En die weten dus economisch daar wat uit te halen. En dat heeft China nodig, want het gaat ook slecht in China. Laat duidelijk zijn. Het is niet zo, oh, het gaat goed met China. Maar China weet wel waar ze moet kijken om naar de toekomst het beter te doen. En dat doen wij nog niet. Wij zijn nog steeds alleen maar bezig met vernietiging. En ja, dat is jammer. Daar zullen we uit moeten komen, naar mijn idee. Ja, ik heb het over die Global South gelezen. Ik kijk daar toch een beetje meer sceptisch naar. Want China, die heeft altijd de mond vol over samenwerken, maar uiteindelijk staat er voor China maar één belang voorop en dat is China. En China is niet, het is niet zo dat China erom bekend staat dat ze zo populair zijn bij de buren. Dus ja, weet je, ik heb er altijd zoiets van, ja, dat moet je nog maar zien, allemaal. En ik heb gewoon als je kijkt naar hoe China er economisch voor staat, ja, dan moeten ze natuurlijk wel wat. Maar ik heb altijd met China zoiets van, ja. Ze staan zo bekend om hun lange termijnvisie, maar hoe hebben ze zich dan zo in de schulden gestort de afgelopen 10, 20 jaar? Hoe hebben ze dan die enorme onroerend goedcrisis laten ontstaan de afgelopen 10, 20 jaar? Eh, en hoe hebben ze in hemelsnaam die bevolkingskrimp voor elkaar gekregen? Want dat is echt lange termijn. Dat hebben ze in 1980 hebben ze die één-kind-politiek al ingesteld. Ehm, op basis van ook een model dat iemand had ontwikkeld. En daar hebben ze pas in 2016 hebben ze dat pas losgelaten. Dan weet je, hoeveel lange termijnvisie heb je dan? Ja, In, mee eens. Maar ja, ja, als ik moet kiezen, het gaat me niet tussen.
China en Amerika. Maar als ik moet kiezen tussen waar gaan we het over hebben, over vernietiging of over groei, dan zou ik voor groei kiezen. Hè, dan de samenwerking kiezen. Dan heb je volledig gelijk dat je moet afvragen, ja, wil je dan wel met China samenwerken? Hè, helemaal gelijk. Maar datzelfde heb ik met Amerika. Want dat is America First. Dus die twee zijn alle twee hun blokken aan het creëren. En alle twee zijn ze gruwelijk om mee samen te werken. Helemaal mee eens. Maar het onderwerp waar China mee bezig is mij dichter bij het hart dan het onderwerp waar de Verenigde Staten mee bezig is. Dus dat is het enige verschil. En dan die inhoud ervan ben ik het met je eens. Alle twee zijn slecht, maar ik denk dat het voor bijvoorbeeld een Latijns-Amerika, maar ook voor een Afrika goed is om te kijken naar, kunnen wij samenwerken, al is het misschien niet goed met China, maar wel samenwerken om economisch sterker te worden. Dat is voor die regio's gewoon een hele goede zaak. En dat laat Europa en dat laat de EU, maar ook in feite de Verenigde Staten, helemaal liggen. Wij zijn nog steeds bezig met een Afrika als welke hulp kunnen we jullie bieden. Dat is totaal geen gelijkheid naar elkaar toe. De EU is er ook om Europa te beschermen. Europa één. En de rest, hè, moet met een tarief moet je maar zien binnen te komen. Dus in die zin, ja, wij doen het onszelf aan door Global South te negeren en niet eerlijk met hun zaken te doen. En China is wat dat betreft, ja, China first, maar wel slim bezig hoor. Ja, je had als Europa had je al lang hele goede handelsakkoorden moeten hebben met alle Noord-Afrikaanse landen die aan de Middellandse Zee grenzen. Want ten eerste doe je dan automatisch aan ontwikkelingshulp. En ten tweede had je dan automatisch een soort buffer voor die asielmigratie, wat nu zo'n groot probleem is gecreëerd. Maar doordat je die muur hebt, doordat ze zeggen, oké, bij Zuid-Italië en bij Zuid-Spanje houdt het op, eh, help je automatisch, die landen, je eigen buurlanden niet. En daar hebben ze zelfs in Zuid-Spanje en Zuid-Italië ook al last van. Want ja, daar hebben ze. Kijk, Nederland grenst aan België, grenst aan de Noordzee, grenst aan België, grenst aan Duitsland, heeft goede rivieren. Dus alles is plat. Dus het is heel gemakkelijk voor Nederland om economische groei te creëren met zulke buurlanden. Maar als je in Zuid-Italië zit, dan heb je al die natuurlijke voordelen niet. En dan heb je ook nog eens een keer eh, je buren aan de andere kant van een stukje water, de Middellandse Zee. Ja, daar heb je eigenlijk geen enkele relatie bijna mee. Dus dan heb je automatisch, weet je, dat is een fout die eigenlijk al 40 jaar geleden is gemaakt. Eh, en die niet wordt hersteld. Maar ja, als beleggers hebben we daar niet zoveel aan. Als beleggers moeten we gewoon, kunnen we een mening hebben, maar moeten we het gewoon doen met wat er voor ons ligt, zeg maar. Hey, en wat is wat jou betreft nu als belegger een plek waar we moeten kijken? Bedoel je geografisch of bedoel je gewoon qua type belegging? De laatste. Ja, nou, ik heb toevallig, ik wilde het nog even over goud hebben, want ik heb, en dit is iets wat jou wel bekend is al lang, maar wat eigenlijk al vaak vergeten wordt, is als je nou puur kijkt naar de VS, we nemen de VS even als voorbeeld, omdat je daar nu eenmaal veel gemakkelijker alle cijfers hebt. Die hebben een staatsschuld, en dat is wat mensen vaak vergeten. Die hebben een staatsschuld die loopt nu ongeveer op naar 37 biljoen, dus 37.000 miljard. Ehm, maar wat veel mensen vergeten is dat daar bovenop zit ook eh, nog een schuld die niet in de boeken staat. En dat is al je al het geld wat je in de toekomst moet uitkeren, wat je verplicht bent uit te keren op basis van de huidige wetten. En de net present value daarvan, dus als teruggerekend naar vandaag, is volgens het Congressional Budget Office, dus een beetje de Centraal Bureau van de Statistiek of het Planbureau van Amerika, is 100 biljoen, dus 100.000 miljard. Dus als je die twee bij elkaar optelt, dan, dan kom je op 137 biljoen. Dan heb je het over een schuld waar onmogelijk onderuit te komen is.
En die staatsschuld weten we, die groeit met 2 biljoen per jaar. Ongeveer nu, op dit moment. En ik heb de cijfers zelf niet nagecheckt, maar die volgens wat ik gelezen heb, is die, die, die andere schuld, dus die toekomstige uitkeringen, eh, non-balance sheet line, off-balance sheet liabilities noemen ze dat. Die groeit ook met 2,5 miljard per jaar, biljoen per jaar. Dus dat is 4,5 biljoen Ja. groei per jaar. En als je dan, en dit is iets wat weet je, dit verandert niet zomaar. Mhm. Hier moeten echt wetten voor veranderd worden, of hier moet echt met de hakbijl moet erin gegaan worden. Maar dit verandert niet. Dus, en dan hebben we het net over die geopolitiek gehad. Dat zijn allemaal van die dagelijkse dingen, of niet dagelijks, maar het zijn van die dingen die hijsa veroorzaken voor de korte termijn. Maar dit verandert niet. Dit is gewoon een soort ja, lopend proces. En uiteindelijk zijn er twee keuzes. En dat geldt voor de VS, maar het geldt ook voor allerlei Europese landen. Het zijn in hetzelfde bedje ziek, want ook alle pensioenuitkeringen, alle uitkeringen die Nederland of Frankrijk of Italië in de toekomst heeft, daar is volgens mij helemaal niet eens een berekening van gemaakt. Dat weet ik niet eens. Maar er zijn uiteindelijk twee keuzes. Of, als we nu even gewoon naar de VS kijken. Of de VS moet gewoon zeggen, jongens, jullie allemaal, iedereen die staatsobligaties heeft, sorry, we kunnen het niet meer betalen, toedeledokie, zoek het lekker uit. Dat is de ene keuze. Ja, dan is meteen is alle kredietwaardigheid, de hele reputatie is meteen aan het diggelen. En dan is het meteen een ontwikkelingsland, bij wijze van spreken. Dus dat gaan ze nooit doen. En dan is er één andere keuze. En dat is ervoor te zorgen dat de koopkracht van de dollar omlaag gaat. Dus dat je ieder jaar ehm, een puur financiële repressie. Dus dat je zorgt dat de inflatie hoger is dan het renteniveau. eh, en dat je op die manier je schuld als percentage van het BBP onder controle houdt of in ideale omstandigheden omlaag brengt. Er is nog een Dat derde betekent- trouwens, Jack. Wat? Die derde, er is nog een derde. En die is niet leuk, maar die is er wel. En die zit eigenlijk een beetje verpakt in die Big Beautiful Bill. Alleen aan het eind van die bill staat dan dat dat geld wat ze gaan besparen moet worden gebruikt voor de rijken. Dat is eventjes het vervelende. Maar het begin van die Big Beautiful Bill, die heeft de derde oplossing. En dat is namelijk de gemiddelde leeftijd van de Amerikanen fors omlaag brengen. En dat is namelijk dat je dan de pensioenuitgaven die je moet doen en ook de gezondheidszorgkosten enorm omlaag brengt. En dat is een gruwelijke manier, maar door die kosten aan het eind van de mensenlevens enorm omlaag te halen, ga je dus ook die uitgaven aan dat soort zaken, die dus die 100 miljard, biljoen is het? Biljoen? 100 biljoen is het, Ja. om die omlaag te halen. En dat zit in die Big Beautiful Bill. 16 miljoen Amerikanen geen gezondheidszorg meer. Een heleboel zaken die ervoor zorgen dat mensen ja, eigenlijk goed gezond blijven, dat wordt allemaal weggehaald. En dat is de derde stap. En dat is dus in feite ja, wat Poetin nu ook doet, hè, de onderkant van je samenleving wegsnijden. Poetin doet dat door een oorlog te voeren. In de Verenigde Staten doen ze dat door dus die Big Beautiful Bill. En daar dus die mensen weg te snijden. Dat is een gruwelijke zaak, maar in feite is inflatie creëren ook een gruwelijke zaak. Jij hebt hard gewerkt voor je geld en dan wordt die dollar minder waard. Nou, daar sta je dan voor. Vandaar dat jij en ik nogal een groot voorstander zijn van goud voor spaargeld. Om dus te voorkomen dat je met fiat geld genaaid wordt door je overheid. Ik denk dat ik het zo wel mag zeggen. Ja, dus je kan heel simpel, je kan gewoon ook terugkijken naar de jaren voor COVID, toen, en eigenlijk ook tot 2021 volgens mij of zo, toen de rente op staatsobligaties nul was en zelfs in Europa zelfs negatief was. Dus je moet je voorstellen dat het was dankzij de ECB dat, dat de overheid geld kan lenen gratis. En ook soms zelfs geld toekreeg om te lenen, want de rente was negatief op staatsobligaties. En tegelijkertijd was de rente op spaargeld 0% en ook zelfs negatief boven een bepaald bedrag.
Dus dat is puur geld overhevelen want de overheid hoort gewoon rente te betalen over de staatsschuld. En als spaarder hoor je gewoon een rente te krijgen die 1,5% ongeveer hoger is dan inflatie, dan het inflatieniveau. Als je dat niet krijgt, weet je dat er wat aan de hand is, weet je dat er iets niet klopt. Eigenlijk is dat het enige waar je maar naar hoeft te kijken. Wij Ja. kijken naar veel meer dingen, maar als je dat al ziet, weet je al, er klopt iets niet. Dus ze laten de overheid voor veel te laag tarief laten ze geld lenen. En de spaarder heeft het nakijken. Ik heb daar een tabelletje ook nog van sinds 2016 hou ik dat bij. Ieder jaar de gemiddelde spaarrente van de grootbanken tegenover inflatie en aan de andere kant goud tegenover inflatie. Ja, dat is een verschil dat loopt nu al in de 125% of zo. Hm. Maar als je dat moet je beseffen eh, als spaarder, als belegger. En, de meeste, en daar komt het als we het over goud hebben. Als je kijkt naar de spaarsaldi in alle Europese landen, die zit allemaal tegen recordniveaus aan. Het zijn de centrale banken en het zijn beleggers die grotendeels uh, doorhebben wat er aan de hand is. En, en die deels in goud stappen. Spaarders hebben nog geen idee, de gemiddelde spaarder. En ook het gemiddelde pensioenfonds en een gemiddelde levensverzekeraar. Weet je, die zijn zo gewend, 40 jaar lang, dat ze een deel van hun portefeuille in obligaties hebben. Dat dat heel veel tijd kost voordat ze het doorkrijgen van jongens, misschien moeten we daar wat aan veranderen. Kan ook niet makkelijk, hè? Want ze hebben daar enorme hoeveelheden geld in zitten. Hè? Want het is hun Ja, grootste deel van hun bezit is dus obligaties, staatsobligaties met name. Dus ook niet makkelijk om te bewegen. Dat maakt het ook wel eng. ja, dat klopt. En daarom kan je ook, weet je, je moet gewoon, het is heel simpel. Ik ben trouwens voor de komende maanden ben ik wel positief over staatsobligaties, over Amerikaanse staatsobligaties, omdat die rente veel te hoog is. Maar als je gewoon kijkt naar de komende 10 jaar, je moet niet, spaargeld moet je in goud aanhouden, want die financiële depressie die gaat gewoon door. Eh, en je moet ook geen obligaties hebben, want die financiële depressie die geldt ook voor obligaties. De rente op staatsobligaties die gaat lager zijn dan het inflatieniveau, structureel. Er zijn wel periodes waarin dat even hoger is, maar op het moment dat de rente op staatsobligaties hoger is dan het inflatieniveau, betekent dat de overheid te veel betaalt, dat de schulden te hard oplopen en dat ze dus een probleem hebben. Dat hun problemen groter worden. En ze willen juist hun problemen kleiner maken. Dus dat is heel belangrijk om te beseffen. Je hoeft geen belegger in goudaandelen te zijn of in exploratie of weet ik veel wat. Als je gewoon een conservatief mens bent, dan moet je gewoon in fysiek goud zitten. Ja, Want dan weet je dat je in ieder geval niet genaaid wordt. En, en je weet ook dat het koers van goud fluctueert. Maar dat moet je op de koop toenemen. Maar je weet ook dat als jij goud bezit, dat er is niemand, er is geen, er is geen, je hebt geen schuld. nee, Uh, dus als jij geld op spaarrekening hebt, dan heeft, eh, dan heb jij in feite je geld, dat vergeten ook veel mensen altijd. Als je geld op een spaarrekening hebt, heb je geld uitgeleend aan de bank. Dan heb je de bank een lening verstrekt. ja, Dus er is dan iemand die jouw geld schuldig is. Dus, en bij goud heb je daar geen last van, dat er een crediteur is, zeg maar. ja. Dus Nee, en dat is ook dat belangrijk om te betekent beseffen. goud niet kopen om te speculeren, maar goud kopen om je spaargeld in aan te houden. Dus even voor, heel belangrijk, spaargeld, fysiek goud. Wil je speculeren, wil je aandelen, wil je echt beleggen, dan kan je in goudmijn aandelen gaan beleggen of in andere aandelen gaan beleggen. Dat zijn eventjes, dat is belangrijk om dat te weten. Dat je het verschil weet. Maar we hebben hier in Nederland, maar ook in België, enorme hoeveelheden aan spaargeld. Ja, en dat is in gevaar. En dat zou nu gewoon
ja, omgezet moeten worden naar fysiek goud. Dat is veel slimmer als je dat doet. En heel langzaam zien we nu dat er wel wat verandering komt. Maar ik moet zeggen, de hoeveelheid geld is op recordhoogte, dus spaargeld. Dus we kunnen wel zeggen, heel langzaam zien we dat verschil. Maar uiteindelijk is er nog steeds meer mensen die geld op hun spaarrekening zetten bij de bank. En dat staat dan op de balans van de bank. Als de bank failliet gaat, geld kwijt, tenzij er een garantie, depositogarantiefonds is waar nog geld in zit. Maar in feite, als jij je bank je geld geeft, dan is het geld van de bank. Moet je niet doen. Jack, ik wou hem wat mij betreft gaan afronden. Onze tip voor deze week is met name: zet je spaargeld om in fysiek goud. Het mag ook zilver zijn, maar als je nog niks hebt, raad ik aan goud. En ik wil erbij zeggen, doe het niet in één keer, maar doe het iedere maand een stukje, zodat je een gemiddelde prijs hebt. Want ik weet ook niet of vandaag een hoge koers is ten opzichte van volgende maand en die maand erna. Als je gewoon stukje bij beetje dat doet en dat blijft doen, omzetten van je spaargeld in goud, is er niemand die in paniek raakt, maar zelf heb je dan ook een gemiddelde koers. Ik denk dat dat een slimme zet kan zijn. Ja, en dan vooral nog benadrukken, die financiële repressie, dus dat je spaargeld langzaam weggevreten wordt omdat de rente te laag is ten opzichte van inflatie, dat gaat nog zeker 10 jaar duren. Dus reken er niet op dat dat gaat veranderen in de komende jaren. En je hoeft alleen maar naar de stijgende defensieuitgaven te kijken van bijvoorbeeld landen als Frankrijk, Italië, of nou ja, ja, Italië, België, Spanje, die nu al een staatsschuld hebben hoger dan 100% van de BBP. Die geven 1,5% uit aan defensie. Daar moet nou 3,5% bij van het BBP. Dus die hebben nu al een begrotingstekort van 6% ongeveer. Dan zou dat dan naar 10% gaan en dan moeten ze al ergens anders gaan besparen. En dat creëert dan allerlei onrust weer. Dus daar kan niet anders dat de ECB daarin in moet springen op een gegeven moment. En je kan er gewoon rustig van uitgaan dat de periode van voor de kredietcrisis, dat je nog een normale spaarrente kreeg, die hoger was dan het inflatieniveau, dat kan je rustig vergeten de komende 10 jaar. Oké, nou, Dat is belangrijk. daarmee sluiten we dit gesprek Ah, af. Dankjewel, en Jack. nog één Ja, dingetje nog, ja. wat wel voor de korte termijn belangrijk is. Als je kijkt naar de koersgrafiek van zilver, die ziet eruit als om door een ringetje te halen. Een koersgrafiek is altijd de huidige situatie. Het zegt nooit, je kan nooit, het is geen voorspeller, maar het is wel een indicator. En die geeft aan dat de kans op een zeer forse koersstijging van zilver in de rest van dit jaar, zeg maar, dat die zeer groot is. Dat zilver richting de 50 gaat dit Met de jaar. nadruk op kans. Oké, De hey kans, Jack, absoluut. Ja, maar die ziet eruit dankjewel. om maar zo'n ringetje daardoor te halen, door een ringetje te halen, die zilvergrafiek. Met je eens, Dat is maar wel iets om aan ik te tippen. wil, ik wil vooral voorkomen dat mensen nu gaan speculeren in zilver, terwijl ze het eigenlijk als een spaargeld moeten zien. Dus Ja, zilver is alsjeblieft, geen doe dat vooral spaargeld. niet. Zilver is absoluut geen spaargeld. Ja, ik ben daar een andere mening. Ik vind het toch wel ook als zilver is het ook een spaargelddingetje. Want ik vind zilver aandelen beter om te speculeren, om die zilver mee te nemen. Maar er zijn, ja, er is lastig om zilvermijnen te vinden. Want zilver is vaak een bijproduct bij andere mijnbouw. Maar waar we het nog niet echt over hebben gehad, gaan we volgende week over hebben, is dat grondstoffen überhaupt interessant zijn. Dus dat is iets voor volgende week. Dankjewel. En dan Oké, spreken we elkaar volgende week. Oké, Tom. Hey, bedankt. Hoi. Houdoe. Hoi.